De laatste woorden staan naar alle gedachten al in het gastenboek. En even verderop zorgen portretten van grote namen uit de keertsport, uit op ladenkasten vol archiefmateriaal. Materiaal dat nou nog een soort mardien wordt en dat goormeisken kwalijk zonder kennen. De schrijvers van keertshistorisch, die zal ik heel wat missen, want het Keertsmuseum is net alleen nog een museum, maar het is ook een documentatiecentrum. Het Keertsmuseum had je bij, omdat de nieuwe eigenaar van het gebouw meer hier vraagt als wat het museum betalen kan. En een nieuw onderkomen is nog net voen. Dus verdwijnt in kwatten alles in de verhuisdozen, waar ze via dat past vanzelfs. Dus een beroep dienen op het Keertsbond KNKB om daarmee vat te komen dat het materiaal in de opslag liggen bloot. Maar ik de gemeente Frensje zo in actie komen matten. Want een keertstijd als Frensje zonder Keertsmuseum, dat kan net. In een hele grote omkrieten is net een museum zoals dit. Het is zelfs het oudste sportmuseum dat er is. Dus je zelfs op de borst slaan en er verder neer te doen, ja, dat kan natuurlijk geen optie wijzen.